Schouwburg Allerwij in Drachten dit morgen de tent opzetten achter de oude LTS dat het theater nou kantoor houdt. In het stille onderkomen weer in elk geval ons december vaststelling spelen. Ja, dat wordt een hele mooie, een beetje redelijk luxe theatertent. Met name ook omdat we natuurlijk de winter in gaan. Dus die goed verwarmd met kuipstoelen, ongeveer 700 stoelen. En daarmee kunnen we het merendeel van het middenzaalaanbod en het grote zaalaanbod neerzetten. En dat helpt ons natuurlijk ontzettend, want we hebben een prachtig programma. Daarmee beperken we ook de schade trouwens. Maar in tenten bestiert er een kans op loodsoerlijst, jouwt Avesata. Natuurlijk zullen de buren wel last krijgen. We zijn gisteren allemaal langs geweest bij de mensen en proberen dat tot het minimum te beperken. Het podium is ook zo gericht dat het merendeel van het geluid richting de school gaat die je achter mij ziet. Maar ja, het klopt. Het is een tent. Het is geen gebouw wat geluidsdicht is, maar we hopen dat we het kunnen beperken. Jonker de tenten willen de vaststelling zich verplaatst naar het gebouw van de Friese Poort en naar Iduna. De alternatieve locaties binnen Nederland omdat de verbouw van het theater stilhoudt vanwege een conflict met de oornemer. Moontje in het roer een arbitragezaak. Het is erg van belang dat het slot van het hek afgaat, want daar gaat het over. Retentierecht heeft de aannemer erop gezet. Wij nemen een bankgarantie mee en we gaan ervan uit dat we daarmee dat slot eraf krijgen en dat we zo snel als mogelijk kunnen gaan bouwen.